Ik werk mino abaten dat. Ja. Anders mino boji kapperscursus. If dat er nou maar je hebt den china naar de hoofdhuid. Me doe af en toe, me schakel over qua cultuur santo. Wat op mijn TikTok. Iedereen, alle top natuurgeneesers, trekken op een gegeven moment weg. Omdat de wereld gaat. Ze trekken weg. Look hoe ze mijn potja zo. Look hoe ze mijn potja. Dan moet ik dit alles laten. En daar gaan wonen in de kou. Ja, dat nee. Ja, dat Come on, man. Ja. Maar eigenlijk, oké, maar wacht even voor zo'n rond te gaan. Maar waarom zijn we zo dan? Daar is dan dat meneer begrijpt. En kijk, als een probleem dat hij na zijn zou weten dat you sane doet niks fout. Iedereen eerlijk bezig is. Zo goed chimchimoni. Nou, je de mij kruisen. Nou, je de mij kon kruisen. Nou, je de mij kon legi. Terwijl je niet van maar lastig in doet. No was maar in doet kwaad. No. Ino, smanesi in bigi dansi smanesi. Je probeert zo. Look, u probeert. Ik kom volgens mij in mijn Libi naar dit naar derde lisam life. Ja. Toch? U komt haast elke dag voor takangade, voor soordensma. Om ze dingen bij te brengen. Maar het wordt niet geapprecieerd. Mensen die daadwerkelijk hun kunnen hebben getoond in de samenleving. Laten we ze koesteren. En wanneer ik naar Nederland ga of België, wanneer ik wegga, laat ik de rode loper voor de andere Surinamers. Maar Lukuno, maar sana probleem zou, sana mentaliteit. Waar zijn dat doen? Want ik begrijp, meneer begrijp. Ik snap ze niet. Want eigenlijk, Luku asan die goeie niet nagesproken. Nee, die goeie, no. Boensuma lai, eigenlijk. Zeker weten. Luku ja, Luku asan fini eigenlijk toch? Dan, Marlon, minosap sana probleem zou aberen. Minosap sana probleem dan de allemaal wetenschappelijk onderzoek en van Luku ja, en in de politiek ook toe. In de politiek ook toe je ziet dat. Eigenlijk, asolik na alleen regeert. Aan mij overtreft. Alleen regeert, alleen winnie en alleen regeert. Alleen hoorstand. Mag je een voorbeeld bijvoorbeeld? Mag je een voorbeeld? Met bijvoorbeeld een voorbeeld. Mijn tijdlijn op Facebook. Mijn blokjes maar zomaar. Maar if me sorry dat, nog contact met tijdlijn, nog kon ver uno, nog kon klets uno. Dat je moest hier het ook. Je moest arki. Maar ook toen als dat zo ligt, maar een paar bepaalde smaak. Fugo klets Miranda. Ga hem lastig vallen. Ga op zijn tijdlijn. Maar het hoeft ook niet zo. Ze doen het op zichzelf. Kijk nou, als je niet zo bent, kunnen mensen je niet aanzetten om een ontoelaatbare handeling te plegen. Je bent niet zo. Als je niet zo bent, kan niemand je triggeren om die handeling tegen je. Ja, wacht even. Want een biggie man, ik bedoel even een biggie man, dat men zorg je bijvoorbeeld 50 lezen dat nog contact met tijdlijn. Mino wanneer tap met tijdlijn. Want je kon schrijven lauw sani nog kon. Dat imiere toch? Maar de manieren. Soms voor de manieren. Dus je zo raman duidelijk tak. Broer, mino abnext tegen you. Maar mina ga je gedrag aan je pas. Nog contact met tijdlijn A, U, B. Als u me niet begrijpt. Als u me niet begrijpt. Blijf weg. Nog contact. En dan ga je blokkeer. Plus je share. Voor zorg dat je blokkeer. Maar je maakt een account. Hij sloopt zich uit. Laas, en daarom mijn actie alasma. Pardon, en mijn actie alasma excuses van pistoor dat hij. Want, minego koswaman zomaar. Minego life tapuaman koswaman zomaar. Maar i abuaman de... Dat in het nou gedreven. I abuaman de ka Stief de dief. Mi baraman die sipsa. 10 lezen, 15 lezen. Mi baraman ome lezen dat. Nog contact met tijdlijn. Mina ga je nog maar vinden. Temi schrijf je om mijn lees op mijn tijdlijn. Schrijf om mijn briefje uitgebreid. Mi sora man. Send kopie gamma dat elukuja broer. Nog contact met tijdlijn. Mi no wanyo tap met tijdlijn. Je abuantra ideologie. Mina ga je nog maar vinden. A, U, B niet komen. Maar hij vindt het interessant. Biggie man. Maar dat na bijna 50 jaar aan mij gwekba. Omoro mi bebara man. Omoro amai kong. Weet je wat ik hè? Zij sanga des maar die jong. En voor ons mataka no wanneer tap in tijdlijn. Dat je moet jeren toch. Lieve mensen, amadati.
Mi be kosa maar mi be haal uit na man dat hij me actie pardon dat mi be kosi zo wreed. Excuses daarvoor. Maar mi be bara maar omelees dat nog contact met tijd leidt aan jere. Want rama bakati de. Amai karen serif damba. Ama bakane na damba. Ama dat na wa uiterst were de man. Wa soort muises type man. Mi zo rama tak broer. Mina ga je no man vining. Je abontra ideologie. No contact met tijdlijn kon schrijven. No kon reageren op met tijdlijn. Boy, asolek mino sabiere kunus refi fu mindri busi di dibri fu mindri busi refi abiesi eyere te ibegi masra gado da gado eyepi da den dibri dat refi tang weg. Adamba dis mi barama om no contact met tijdlijn minanga you no man fening. Tide baka amadoro baka. Ama ko skrifo mesan, ama ko skrifo mesan. Waso damba, voor de damba. Sami doen, mi blokkeer amano. Mi share san dat luku mi blokkeer amandisi. Teye bar de mandis na sani de man yere. Maar actie was sani. Ik denk toch uit dat uku wan me volg je want tijdje uit dat uku sa je geef aan. Ja. Ik denk dat AVP tengi de soort man die zie de soort figuren die zie. No, ik denk van niet. No, ano dona AVP. A probleem dat na demonstreren van probleem dat. Hij heeft geen tijd voor ze. Na demonstreren van probleem dat. Masana sani arki. A probleem voor de man dat. Dus door een gedrag voor de man, sa minanga yune do mee. Minanga yune no ap contact nanga de mami sorry net kaba. Arageren dis na foyari de man dis is donk babijna. Ik kan taki. Nooit one day mi pot voeten nou af de ministerie zo de man die zie. Nooit one day mi soor mi fessi dape. Het moet kunnen als je wat moet doen, moet het kunnen. Enig san is aan bekan doen, bijvoorbeeld. Ja. Mi bekan go zoeken een beetje bijvoorbeeld voor prani. Maar omdat mi sap dat mi no feni. Dus no, maar dat is vooroordelen. Dus, kan je juist imgo, kan je omdat de man vrede imo voor juist de man bo gi wan pis grond, voor tap imo voor. Oh, tapu Miranda mo voor. Gi Miranda wan grond drape bakasei, pe pokline schreef no mango, pem gwanga helikopter. Top, je wan pis grond dape ta bakabusi. Wie sa no man doro na grond jeng. Misschien moet u niet gaan vooroordelen. Misschien moet u gewoon gaan. Ik ga naar een grondinspectie of ik ga en amoro mooi principe you kan vinden aan grond. Per mi de zeker dat je vindt aan grond. Na mungo. Oh. Yo astrea ngami. Ai na mungo. Bo wamchi also voor 6 bij 7 bij 7 wamchi also. Me bella de 7 mungo want mama man me bella dat sawap Jimmy Miranda drape. Oké. Nee want even opbouwend kritiek. Vaak genoeg na lekte I apwamching apchino wa lera score. Dat je sorapchi im leri dat hij boos. Ja. Tefkaba ogi leti maar no mek apching gi leti te alati. Ja, precies. Mi grandma altijd betei mitak macho. No mek a juru dorope abif Jim leti arkimi. Toch? Gwego volg opleiding, gwego volg cursus, luku mi sap mek dresija. Toch? Mi kobori mi grandma anu. Toch? En mi grandma be blaka moroi. Isabi toch? En boomvoersma vergis de nangasan dat en drape VAP vergis de. Omdat kan de shimi moxi. Maar als masan kwekimi, you know blaka leki trui. Toch? Oma silicha, mi grandma, sa kwekimi, be blaka leki. Efficiënt of mi fa de blaka. Je verstaat toch? Dus daarom betekent no vergisi fukonanga sanami. Want mino de nanga sandati. Oké, amen daarvoor. Ja. Look, we rond dat show die even af. En natuurlijk verder. Lieve mensen, we kon Guam Chintori ja even over politiek. Nanga gezellig brada disi, aman disi. Isaba man is echt een gezellig man. Hij is altijd gezellig, hij is altijd vrolijk. Ik kan gitor nanga, maar ik kan tak nanga man. En nogmaals, vanuit ja misleef wan beg you, brada, anga ala respecti saka fasi mi wan beg you dat den brada of me voor beb.
takanga de man in je model make de man kom beweeg moro make de man tak mi oditi de misschien een bruin pick-up. ja no asa no dona voor afori ama dat oké ama i woro ko tranga ama boom in de na ook Ja, ama boom hij doet a zijn best. probleem no dona man dat ama hij is goed ama slim ama i doen best in de na maar ama wano man do alasani Maar de man sa amo potlek Asan kandidaat dong- naar Paramaribo. If de man man profileerde, ik heb u al voorgehouden. ja no pen dat Actie ja. Asranang Jere Sani aan. ja hier even a punt dat duidelijk bedankt daarvoor mi wan actie vanuit dat punt ja want doe kom ik voorzitter die man is helemaal top amai doen best in DNA ook amai doen best maar kan de adona den tras minusap kan de nou een angst of minusap sang kar den takang agit den mek den kon eruit moro mek den kon beweeg moro want mi tak omelees mi doen er live mi doen omelees mi make video share kar den maar toch mi nation next ik kinky en anomi de doen hier maar mek den doen Voor de samenleving. voor de samenleving voor de partij anogi Bennie Miranda Ja. takang ades maar even joh mek kar den give me this maar want anot dona voorzitter hier hè Ja. anot dona voorzitter want luku laatst mi tak was aan ook toe dat Luka partij abi, u aba voorzitter, u aba ondervoorzitter. En u aba een aantal trasma ook in een partij. Maar samileri, daarmee bedoel, isamitak, ano doors dona also make me kom bekend. Ano doors dona, Uitdrukken. ano doors dona also Uitdrukken. make me kom populair. Uitdrukken. Luko fara mi reiko luku ite, na Ja. lady doch mi reiko luku Ja. this say no. Ja, ja. Sande man, asan same misi ook toe. Behalve Fugona Limbo 1 keer per maand of 1 keer per 2 maanden. Nee. Je kan doen op je eigen tijdlijn ook toe. Zeker. Je kan make video. Nee, maar bij deze man, tegen deze man tak luku no. Dat kan des maar. Deze man beb. Ja. Toch, min aftak buskondere tongo want de verstaan. Ai taki gewoon. Ja, Toch? ja. Ai. A samenleving, a electoraat. Ja. Mi jeren toe tapaveld. Mina jeren meneer Miranda wang. Ja. In a situatie disi, PUD in a kondre, willen mensen meer van jullie horen. Mensen willen jullie horen. Mensen willen getroost worden. Mensen hebben een oor nodig. Mensen hebben een platform nodig. PDK ligt die die mensen hebben het moeilijk. Toch? Zelfs vind ik ben niet in jullie partij, maar ik kan jouw advies me boom. Dan gaan we een belangrijk kopstuk voor uw partij. Want mensen in met moeite die partij. Hoe profileren, hoe schrijf, hoe takanga deze man. Misschien werken jullie. Ik ga ervan uit dat jullie werken. Misschien achter de schermen. Sofia, gedekt. Appgroep. Gedekt. Asan dat Toch? Appgroep. Toch? Maar de samenleving heeft een luisterend oor nodig. De apwasma van hoe takanga ding. Dus maar ano, kom dan even. Kom dan even. Ano alasma sa ik kon zoeken money. Soms willen die mensen alleen maar hun hart luchten. Ja. Ik heb het in de kapsalon. Ja. Vrouwen en mannen komen op die stoel. De kapsalon is een uitlaatklep. En men nodig hoe uit. Ja. Massalu kan ondersteunen. Mijn kapsalon. Ik ben dames en heren kapper. Ik ben allround hairdresser. Toch? Dus trouwens, usap me. Ja. Maar de samenleving, er lopen mensen met zelfplannen. Mensen zijn ten einde raad. Mensen zien het niet meer zitten. Mensen hebben iemand nodig. Ze hebben mensen nodig. Toch? If nou een hotline wordt waar mensen kunnen bellen voor informatie. Hoe met een groep dat bepaalde tijden, op gezette tijden, dat mensen jullie bellen voor de informatie, de broodnodige informatie. Wat bijvoorbeeld trouwens mensen kennen jullie kwaliteiten al, maar dat mensen ergens terecht. Dit is maar wat takken. Soms willen mensen gewoon praten met iemand. Ja. Pardon. En na een gesprek, kan het dat je de persoon op andere gedachten brengt. En los van dat je die persoon op andere gedachten brengt, dan ga je doelstellingen voor een partij. Want jullie zijn goed bezig geweest. Respect voor jullie partij. We sappen toe kopstukken voor uw partij. Toch? Uno nou een vaarlijk partij, sami etak een petje af. Nooit meer onregelheden, criminele handelingen. Nooit meer. Sorry, sorry dat ik onderbreek je even. Want ons maar schrijven van Sanja. Ons maar schrijven van Sanja. Boy, me nou weer brengen.
Ze moeten de regering op donderen PG onderzoek de zaak enzovoort. Oké, nou bedankt. Mek wil balasan in PG anu mek PG onderzoek. Natuurlijk. Mek PG onderzoek alasani. Alasan de in PG anu PG onderzoek alasani no. Dus torie die ja. Want torie die er zijn duidelijke aanwijzingen. Er zijn duidelijke aanwijzingen en ik vind dat de BEP daarin in gebreken is gebleven. Meneer Valou aan. Ja. Maar ik vind dat de samenleving ook wat van jullie zo graag zou willen horen. Ja. Toch? Want als je laat, na wama nomo, osi e duburoko, amai duburoko, amai zetten in, je ziet dat NPS komt uit, en kom je leggen Johansa uit. Ja. Grote delen van de VHP zijn niet eens wat er zich nu afspeelt. Ja, is waar. Allekage voor de stukken. Ja. Marlon Rozenblad Bennie komt uit de VHP. Ja. De mensen dichtbij Chan. Ja. Vele van ze zijn niet eens met die handelingen. Gelooft u me? Dus de president zit in een riante positie om het tegendeel te bewijzen. Ja. Toch? Maar ik vind dat hij dat heeft nagelaten. En als hij niet kan, man even no mang ano shing. Ino mang draai wan kondre ano te draai wan politiestation. Toch? Even no mang, toch? De libasani. Luku a ministers refi. Ja. Oh, ama faya helemaal. Ay luku ator disi takator disi omelesi. En dat mino besteed voor aandacht. Ja, en over meneer Osi. Moet reageer even op papis door dat want inobek batakapis het over zij bij tak gomiti de man met je voor kaarten kon gem dus moet hier rond papis dat af dat stop want no sasa no val uit dadelijk. Om je dat batterij swakkie. Maar over dingen over meneer Osi dan mi kan hij nou een mening van meer hè. Nou een mening van meer en echt neem me niet kwalijk. Maar bijna mi vind dat man sterker dan bijna alle DNA-leden bij elkaar. Afas van si meneer Osi Euroko. Afas van si amandate onderzoek. Afas van amai Euroko. Niet te vergeten Sampi. Ja, hij doet ook zijn best. Hij is ook goed. Hij doet ook zijn best. Maar de overige DNA-leden... Laten veel te wensen over. Voor Abob, de doet next. Maar als het zo door blijft gaan, dan moet de samenleving iedereen bedanken. En nieuwe mensen. Mensen die daadwerkelijk... Ik kom ook vaak voor mijn mening uit. Jereja. Meneer Marcel Oosburg, no me grap. Petje af. De Sani Samang Dudape, eigenlijk nou een DNA-leden moest doen de Euroko dat hij. Maar je ziet dat die Marcel Oosburg, hij is hen voor Amadena de Manfessi. En dat kan toch niet? Een DNA-lid, ja, kondre voeda mino sabia. Itak mooi inotak lid, itak DNA leden na meervoud. Dus allemaal eigenlijk ben bondruan. Ze zijn daar gezet. Ja. Door de samenleving, maar wie dienen ze? Jereja, den DNA-leden. Een DNA-leden is niet bedoeld om zijn partij of haar partij in bescherming te nemen. Dat is het tegenovergestelde. Want DNA-lid betekent Juna volks vertegenwoordiger. Juna afvoluku je vertegenwoordiger. Want DNA-lid no de dapegi in partij. Boy, ik mino sabiere, maar luku Marcel Oosburg. Ala de sani saib sanono en de sani sang yeshi amang edutelik no. Dat ding, den DNA-leden, de man de gebrekkelijk, eigenlijk de man, mino man verstand de man. En daarmee takabra alla den DNA-leden voor VAP, moet kon eruit. Want den DNA-leden voor VAP nom kibri baka, a regering. Den DNA-leden voor NDP, hoor ik ook niet zo goed. Den DNA-leden voor NPS, dus alla den DNA-leden. Alla den man moet kon uit. Maar nou een burger. Hey, hoe gaat het? Helemaal in Lelydorp hier roepen ze Bennie. Helemaal hier achterin roepen ze. Helemaal in een zijstraat achterin hier roepen ze Bennie. Hier is rust. Ja. Marcel, de Uroko samen dat doen.
Ik vind die man is sterk hoor. Echt, die man is heel sterk. Ik vind hem echt heel goed. En kandidaat voor de komende verkiezingen. En attrappen. Maar u ook, u moet luistert u naar me. I know me arki ability. We hebben actie als Surinaamse nationaliteit aan. Ja, ability. I was dan, want ik ben druk naar mijn kapsalon, toch? Natuurlijk ga ik kijken, maar Lucas Amadou. If me das rana ete. Sam zei je qua Holland. Toch? Mijn afgwa Holland, Frans-Guyana. Ik heb Frans-Guyana, ik heb Kayant Kuru Saint-Laurent, ala desma medresa nga Dagusiki, ala Tasiki, so de kare de champion, eczema, toch? Fade man kara san psoriasis. Isabi toch? Ala desan dat me doen. Oké, inderdaad, dat mensen, mi betaking ba ina bigin amansi. Ik kan gewoon aan stay one set you weary, stay one set if you want set you weary, you skin. Alles aan ik kan gewoon aan stang. Alles op problemen. Oké. Bedankt. Amans hoe kan goning. Zwarte Hovenburgstraat, amande nummer 12. Oké. Dape kan gewoon aan sama set you kon orsi dape. Oké. Verder, ko takabra, dus wo takabra atori fu OC voor dat je ronding afatrapisi. Luku amang OC. Is dat mina maar met taklek fasander, hè? Je moet hem gunnen toch? Ja, luister. Met taklek fasander. Ama Oosie Marcel Oosburg. Hij heeft zijn hart op de juiste plaats. Ja, luister. Amandati. Den sani saman di. Hey, no for gitu antramang Newara no of Nawara. Newara. Amandat buntu. Hij doet hem best, ja. Newara is zo goed. Newara is refiteki big up. Newara is zo goed. Newara of Newara, ama dat ook te doen. Ama dat anot tide, ama is zo roetak, u let op ja. Atrama ook toe, emi dahu. Waarom je staan niet kel? Ja. Emi dahu. Anot tide, ama dat schrijven zo roetak, mensen, u let op, u let op. En de man die zie, is dat sana san saifsa. Atori voor meneer Marcel Oosburg. Nou een gros kintori hè. Dus je ziet dat vanaf het begin dat man kon a case disi. En atrama ook to sampi die man kon a case disi. 10 miljoen furo joh, dat volk heb pina. Dan de atori die zei je ziet dat dialyseer terwijl je taki met jukwasa. Masa dialyseer met je hebt een tablet. Dat die met de ammoni dat toesma e prati de tablet de bloedvordunner. Nee, no het is erg. Maar dat zei Sano, is dat nasani? Luku me altijd met de realistisch en altijd met taklek van desande. Boy, maar desma voor wie in een contributie toe. Zo lees je ook een actiestrefie af. If we de eerlijk altijd. Omdat zij de met zo. Die a vorige regering best doen. Het bouwt bij doasan die si de man bij bron voor. Dat de man obe mag open, no one prijs de man obe mag open. Dem durf. De man obe mag open, no one prijs. If na bouwta ama bij Yaji Mohammed Olangakba. De man in berekenen dat tijdens de vorige regering. If na bouwta bij Yaji Mohammed Olangakba. If na tijdens de vorige regering. Koja ama, koja eerlijk. Ja, zeker, ja. Tijdens de vorige regering. Mistake bij mij toe. Pengel na dotsen bij mij fout. Sa de man bedoel. De man zijn de man goe. Bouwta Yaji. Pengel na dotsen. Ja toch? Pengel na dotsen den toe. Er zijn meerdere. Mino samoro sa de man bedoel. Meerdere. De man bij mij fout, bewijzen bij de, etcetera. En de peso de man gewoon taki brada. Van der Sandschrift Bouwta Yaji. Zo, is hij? Dus de man dat hij, dan, de man voor ons dono. Wie samen doe? Ame hora man. Alwis de man zit ook om een fouten maken, dit en make dat en make. Sinds dat een factor voor nieuw serving. Na dat we asani begin go fout om een fouten maken. Nee, maar omdat ze ze hebben dat toegelaten toch? Dat is door de beugel gegaan toch? Ja. Men heeft het geaccepteerd. Ja. En dan gaat men door. Dus als men dit laat voor wat het is. Want er zijn grotere schandalen die niet aan het daglicht zijn gekomen nog. Ja. En daarom heb ik u gezegd. Sebi moefos verkiezing. Ja. Mi bara volk die mi harik mopo. Ja. Want na mi begi de ghetto vergaderen. Nou man om ko claim san ja. Ja, oké. Nou met nou am ghetto leider of zo. Nek de man ko claim. Maar mi charap chimboy go drapen. I know chimboy. I know man om kon claim. Hey, mi charap chimboy say fali lastig. Sam begin suka trobi na you. Oh. Loku manga man a trobi. Ja. Isabi aman ko vaker jamoro you. Ja. Toch? Ja. Mi altijd, mi pot mi anutapa, mi barama, mi teama tak. Laat je niet misbruiken. Ja. Me bardemang ala fasi. Micha de mango, micha po wisigo.
Baga fos verkiezen sebi mo. Ja. Mitei de matak brada. De mano lobu no. Harit mo po. Maar Mi bara volk tuto. Even laat me afronden. Ai. Tijdens verkiezing dichtbij. Ja. Afrof mi no be wat mi gwa winkri jas ref na leli dorp. Zei de. E maar bij dansfeest gaan winkelen nak batra brokken en jump of a chanbo yep ding. Oh. No ala de kerkija ala de winkri tron kerkija. Tede go ina winkri na Allah mi gado. Ajelle ka begi de mij go begi in de winkri. Terwijl je die mensen hebt gewaarschuwd. Ai maar no gona se even geloof als aan dat. Nee, neem nou een voorbeeld Maggie, want ik ben een gelovig mens. Oké. Maar te is maar go ina winkri, te is de prijs. Nak gado nende abif karimi ne go na geloof. Oh, dat Nee, want ik ben in die zin. Oh, ja, oké. ik ben een godvrezend mens. Ja. Oh, in die zin de mij bigi big gado tak omasra Jezus, je hebt manga de prijs niet ziek. Als nesi ne play. No, als nesi ne sa connect. Irekas zo hori kan je tak ja VAPR of ja NDPR. Maar jereja, Laten we ophouden man. Jereja. No de. A problema san uden se ja no tok. Dan boy mek masra gado gibrada osi libiere. Mek masra gado bescherm brada osi. Omdat is een mina oprecht man. En famas al osi de dape. Kan de boom voerman no loba man. Maar de man af lobby, lobby. Maar terwijl amang. Je don't go zoeken lobby naar Libisch. Juist, precies. En amandati, wacht ik me rond af even. Amandati, a fasi famishi aman wuro ko telek no saman do. Broer, den DNA leden schreef no mandoro. Den DNA leden schreef no mandoro. En inderdaad, itakator dat ikaba alle kaasje voor alle den stukken zaken openbaar enzovoort. Na masragado wan sabi fa den san dat waka. A wakap mo point VAP. Dat na masragado wan sabi. Mi etegi na de egi man fuchan arkimi na kulturu TV. De egi man fuchan o klaar mang. Mi etegi you. Maar ze jij zeggen niks, ja. Omdat hij nu nog in een machtpositie zit. Toch? Hij zit in een machtpositie, ze gaan niks zeggen. Maar, ano, krioro wang, ano buskondre wang, ano jampanisi we pina ina kondre. Alama e pina ina kondre. Ja. Alama e pina hun die stani abe ook te moeilijk. Ja. Alleen ga je hun niet echt horen. Altijd zijn Afro-Surinamers, Blakamang, zijn de voorlopers geweest. Daarom de man bezoet abaisa. Daarom Begi Osi. Begi Megado beschermen man. Ja. Begi en ko beschermen man tapa buku te de mij falama aan. Ja. Want ik heb het, u heeft het, ik heb het ook mee mogen maken hoe Surinamers, toch, ons hebben vernederd en beledigd en onwaarheden hebben verklaard. Maar voor komba kata pasan vier partij. Ai, ronding dat ik mee vond. Bep mensen, Luku Bennie Miranda kanga wa actie na mi. Ja. Misaba voorzitter Bep, lespeki man. Ja. Mensen willen jullie horen. Ja. Mensen willen jullie voelen. Toch? Mensen willen dat jullie ze aanspreekt. Ik ga ervan uit dat jullie het doen, maar misschien op mindere mate. Misschien moeten jullie die tempo opvoeren. Toch? Na de verkiezingen toe, dat jullie nu al een goede beurt kunnen maken. Want mensen nemen vaak, vele mensen, vaak genoeg nemen mensen 6 maanden, 5 maanden voor de verkiezingen, toch, maken ze al een besluit. Maar mi obige tegen unutide. No, dekba een jaar voor de verkiezingen, sma ik de besluit ba. Dat ze deze regering weg gaan stemmen. Toch? Ze nemen dat besluit. Zorg ervoor dat delen van het electoraat, tenzij natuurlijk jullie hebben altijd goed werk verricht, toch? De samenleving willen verheffen, vrede willen hebben met andermans succes, ondernemers, zakenmannen willen beschermen, want ondernemers zijn de ruggengraat van de economie. Als je ondernemers kapot maakt, maak je economie kapot. Iedereen gaat werk zoeken bij de overheid. Ondernemers, de man heeft gisma uroko, toch? Ze zijn losgekoppeld van de overheid, toch? Dus daarom vraag ik u, bent u serieus om goede dingen te doen voor Suriname? Pakt u aan, we trigger UNO. We trigger UNO. En aan UNO wang, ook mensen uit andere partijen. Ai, maar even, Luku, sorry net dat. Eigenlijk, Asani, a voorzitter,
Da Sabina Srevi, meneer Sabina. Amai doen best, amai urokobung. In DNA ook, amai urokobung, amai doen best. Maar hij kan het alleen niet aan. Maar no man doen in wang. Dus mi denk ik, en mi wang ook toen niet. En mi sawani kara ondervoorzitter voor UNO meneer die kan. Me ken het kona festi moro toe. Ja, ik zie die kan af en toe. Me chama in a pers. Amai doen best. Me kan man komoro na doro. If a man komoro na doro, ik heb op een paar keren gevolgd. If a man komoro na doro, ja. Toch? Hij komt goed over. Ja, maar alleen wil men hem vaker zien. Ja, mam komoro na doro. En los voor ondervoorzitter. A voorzitter ik. Zo maar uw kandidaat Paramaribo. Ja, boy, tel ik nou, desan dat nog bekend het helemaal. Maar ja. Je naar nummer 1. Hij maakt me rond dat pistool die even afsnel. Jere. A voorzitter uit den best in DNA. Ondervoorzitter. Amaster heeft boema, maar moest komoro na doro. Want in berekent dat na daarom a verkiezingen zijn bij 2020. A verkiezingen zijn bij 2020 na toezetel no maar partij vind ik. Terwijl partij die zijn eigenlijk naar tap voor zetel am de of 5 zetel am de. Het kan. Ik grabu. Dus dat if je want doro wisi 60 zetel of 7, dat inomes don zo. In Burokofeng no zo ino maar door. Maar ik denk dat ze al de boodschap hebben begrepen. Ja, in Burokofeng. En dan ik hoop dat ze het omarmen. Atra oproep samen doe dus als een probleem mination zozeer na een voorzitter, naar een ondervoorzitter. Maar de overige mensen moeten zelf ook bewegen. Anos maar zenden me voor mij kon alleen door op contact zijn janangayo. Anos maar zenden me. Initiatief. Anos nami rego sukumi na kapsalon. Mi rego su mopodrape. Ja. Mi betapu. I rego ta oso janangayo. Ta oso ta leli dorop. Anga mi mo nanga mi benzine. Ta foto sei mi rego su komandisi mi rego lu komand ta foto sei. De man fu Mozart no. De man fu Mozart security. Sormi, de man fu prinses casino. De man sormi, want de abrasera pa man de mi go dat sei. De man fu prinses casino Mozart security sormi. Hey Miranda na you, fa waka usabi you una fan for you. Wa mi mitu amada pe birudu. Amana big fan for me. Ja. Maar daarna aan mij ook dat pelek Mozart security. Maar dat jong, una big fan for you, man go ik bayo, man go e tu euro, man go e. Fu fotosei, mi rij fu fotosei, motobaka konte helemaal naar Lely dorp die zee. Fu kon 25 kilometer. Fu 25 terug. Fu kon taka ngabara dat die 50 kilometer. Je ziet ook. Eigie money, eigie benzine, mi dosan dat die. Dus lieve mensen, a torie waar het om gaat, anogi meer, anogi Bennie Miranda, anogi abrada disi, maar gi a samenleving, dus gewoon gi a samenleving AUB. Gi a samenleven nanga gi a partij. Meka partij konadoro moro. En isabi, mino sabi wan de man betak wan aantal lezen over de nieuwe BEP, de nieuwe partij, de nieuwe groep. Dus om en sambo verander. Ja. En if wan partij ab wan traditionele gezag. A traditionele gezag no me bemoeit om si furu nanga a politiek sani. Want isabi wan de man dat kan de in wan ouderwets jasje eten ook. Ja. En dat de man dat kan je horen aan ik hoop dat de man niet meer kwalijk tak meer op de op, want het is goed bedoeld. Ja, nou, het is goed. No. Ja, okay. Hey, ik heb het meer dan 4-5 keer heb ik het gedaan. Ja, oké. Luko mi, isabi, mi altijd elkaar de man. Het is echt goed bedoeld. Luko mi no, de afhankelijke politiek, mi nekis nog politiek money. Dus we hebben voor elkaar de man, make de man kon bewegen moro, make de man kon adoren moro. Het is opbouwend bedoeld. If je zo was maar dat je, hey, Marlon, opogo stratio, opogo zoeken of opogo solliciteer, of opogo naar arbeidsbureau, zoeken opo beweeg, zoeken Anoko sheko saman. Nee. Dus if we zo dat matak hey mensen, u opo beweeg moro, u opo knapu moro, u kontapa media, u doe mee, sawe frede, anoko shekos de man. Anoko, nalek want if je zo matak hey, opo fruku mantengo uroko. Amanego. Of op een mantego zoeken we ook voor Amanego. Dat op een gegeven moment dat je bereikt dat zij zijn man die jong. Vijf slow zo, vijf beweeg. Een beetje flexie. Wat is op jou? Wakker worden. Is dat niet dat is niet. Ano kosje man. Ja, helemaal. Juist als maar dat moet bereiken, je zo als maar dat op ook knapu. U beweeg moro. U gwa saramaka u gwa leiding. De man me voor dit nooit leiden. Des maar voor leiden no sap de man. Saramaka. Desmaf saramaka no sap de man. Yari kabadape.
Yari kaba na Bennie Miranda wande sabi. Te den shimi Yes, na sabi. te me kon kanji, te me kon na yari kaba. Dana direct alas boy. Oh Bennie Miranda yari kaba. En moro de kosi moro i populair. Moro de kos mi moro de tek om een foto of me et teken so. Ja, et teken de populair. Boy mi ne spanga de san Maar dat yo. afeti egodoro wan mi wan poto wan bet yere. O yo poto wan bet no? Me poto wan bet. Ei ma yere amandati tok. Unom karane we Ai poto wan bet. ma amandati. Ma a bet o dena you say yere. Ai ma yere ma En a bet furu mi ne vrede poti yere. Ma amandati. Im sora amandati anom kontek risiko so mara. Omdat i sap sanazani, omdat mi na wan mang, mi no mag feti en mi sap dat mi no mag feti. En amandati kan de amano yere sana derde dan amano sap sana sandati. Mi sora mantak if aman wan firo wan sani echte, dan me acceptera sandati. Maar mi ne vrede man. No, Maar waarom doet hij dat dan? Want heeft u eerst aangevallen? Ja, jere Ik heb het gevolgd. Ai ma jere. Maar Trobi. Ai. Maar jere. Maar hij heeft u eerst aangevallen Ai, en dat vind ik niet correct. Ja, en jere. daarna je reageert, je Precies. tak je op Beji Jama. Ja, En ja. je tak wan verkeerd zijn. No, mi taki me begi. Je Ja. mag Beji, want Ja. ik kon overleggen wan pastor jaren. Ja. Dus we praten tak je Oké, maar uiteindelijk een gebed werkt. Oké, Het maar heeft jere. gewerkt. Maar jere. Mo begin even gides maar sai ferio ook. Me ano kerkis maar jere mensen. Ik ben niet me ano pastor, me ano kerkis maar o begi Ay, even. dat mi hoor niet anders ook. Wo begi even gides maar sang e fer unu. Des maar sai kles unu wo begi gide even kort. Ja. Ke mastra gado. Luku jami ko luku barada mija, barada disi si mi ano pastor, mi ano Jehovah getuige, mi ano pater of wat dan ook, maar mi sapta kwam gado e bestaat. Maar mo duan pikin chat begi gide sma sai fer unu en de fera barada disi ook to soms. Wabi wan groep sma sang e meke lei in a kondre disi. Abarada disi na wan eerlijk man deja. Aman euro ko trangage money. Amai hoso trangage money na wan eerlijk libisma deja. Fa Bennie Miranda deja. No wan smakan taigi mi dat ashimi in wan discotheek of ashimi in wan dansi. Asan dat ne bestaat. Mine go na dansi, mine go na discotheek. Mine go na desandati. Nederland, mina salsa mi be dansi. Ik hou van salsa en bachata. Na dat na mi hobby. Salsa en bachata advanced class. Dus lieve mensen, want toesma e fair unu, want toesma e klets unu. We begin desma dat die kan je pi de mastra gado. Make ding tapu na ngasan dat uno sapsan dena den tapu. Want kan de dem mananga den pa no kweki den boom. Kan de dem mananga den pa no giden maniri na nga lespeki. Daarom kan de den yere sami. Wan bigi master wan barada Steve de Dief. Me bigi barada dat ook toe. Mi bara man dat omelesi dat Bruno confirme mi no wani. Ino man meke no confirme te mi befenda man kosi. Masra gado me actie vergeven ook toe van kosi sa mi be kosi drapen wan mi be kosa man tumsi. Maar na masra be sukwing. Me actie vergeven omdat mi be kosa man dati. Wan mi be kosi tumsi tranga. Maar de man die denkt dat omdat de nyang anabolen, steroïden, die gebruiken om een soort sani, die gebruiken voor make den skin kon biggie. Dat de man denkt dat omdat den skin kon biggie, dat de denkt in tranga. Terwijl we biggie skin man, de man dat no abi conditie, de no man feti. Already beradaf mi ook to sa e dag mi uit sa wan firo wan sananga mi. De man dat na perki de dringi voor den skin kon biggie. Daarom jere amane no masra gado. Bala pepi. De man dat sa enyan perki, de man dat die a pepi voor de onderzee na 2 centimeter, 3 centimeter door den perki sa de man dat enyan. Ala de san voor de man kon krempi. Mi hoop des man ook een kota video dus voor me grap na TikTok wan na begi uno playa masra gado. En a trap brada ook toe bala Steve de Dief. Aman denk omdat hij traint in skin bigi daar denk ja tanga wan pe ogri man gangster. De man dat hij a gau defende fon. Gado yepi amandati make de man tang weg. Make de man dat no kon fuvelimi. Abala Steve de Dief mi no wan man tap mi taiklai mi no wan contact. Ata bala se fi damba sai koi fermi ati de mi fende en blokkeer. De man dati menga de man ideologie no man fending. Menga de man dat no man de man abon hetra ideologie mi ne mok shanga de man dati make de man dat tang weg. No kon bomu Miranda. Ik wil geen contact met jou. Dus gado we begigi de man dati. En desma sai kon fera brada dis ook toe.
Amandi says amande amai uroko, amai doen best, amai make moeite, amai ben salon e run, amana zelfstandig de Bennie Miranda schreefie, sinds mi de na sana, na 15 jaar mi de jakba. Mi red mi schreef mi de zelfstandig. Arageren dis na bijna 4 jaar des donkba. Nooit Bennie Miranda poten voeten na ministerie. Fugo na ministerie, fugo dusane of fugo sukusa na ministerie. Nooit one day Bennie Miranda door van dat. Toch de man e meke omen lei, praat omen lei. Abala pet sefi, sai meke omen lei, sefi praat omen lei. Gado e begi ufi kan vergeef aman dat ik ook toe. Was ama ati kring. Want we zitten kabara pets. Ama abi in eng. Usabi tata brada dat na man sambe teken bravo e potin kranti lek fade karen keskesi lek yap ambe teken bravo potin kranti. No amai pe gam bigi abop man. Dus we zitten de man die zie de in de waar masragado. Den de in de waar. En juist na alla de man sang ego ando sa ego i begi. De man sa ego na kabinet van de VP, dape na Sofie Rotmanstraat, alla de man sa ego dape ego ando. Nooit a demandate kosisma. Terwijl manga bravo alla se jube. A demandate kosisma, na demandate wakai kosma terwijl na dape de ego ando alagado de go dape ego ando samai film de man samai make opname of de man a demandati e wakai kosisma legisma. Gado a you make you go on tapu that we beg you fi kan vergeef de man zij doet de sandati en sa de man dat abi in ding we beg you fi kan pour a haar dat hij vergeet de man dat hij meke de no konfu veli Bennie Miranda meke de no konfu vela man disi bika une mok shanga ding why mok si en masra gado atrapen baka ook to zou taki richting jou nadat a situatie in a kondre disi en we zien dat abarada voor unu die de kaart barada pupa aman de oprecht bezig want we jere amai haal uit go miti de man die snono over de sanisai passa ook toe over een 1 miljoen san lassi pupa ege mening wan aantal lesi kaba terwijl a ta barada bala pets amano opoimo voor taki over a tor dati ete over een 1 miljoen san lassi terwijl pupa doe asan dat kaba. Dus met andere woorden, dan weet je dat eigenlijk pupa kring moro pets. Bika te abe de NDP, dan a constant pets be kosi aden, constant aman be kosi bauta, constant aman be kosi ala de man fu NDP. No de na omesane pasa, bala pets mofu, a plak tapu. Dat wan taki wan sanne klop, en ke vabara da di staki, wan wan makasneki de ergens in a grassi e kibri. Daarna pistool dat die. Maar dat kan even, want dat kwam over even. Mi betego no tak. Go miti desma. Uyere amandat ekos alasma behalve amaneef. Ane say tari. Maar mi wan accidents ma fu hoor krachti. Kono las bribi. De man tak hoop is uitgestelde teleurstelling. Dat de man taki. Maar uno mag las hoop. En ko u hoop dat na de komende verkiezingen dat u te kwam boem besluit. Laten we integere leiders zetten. Mensen die de samenleving gaat heffen naar dat niveau waar we het willen. We hebben genoeg rijkdommen. U absomen gudu. U absomen gudu. Unaftar de sananing. We hebben een tien gemeenschap. Iedereen moet het naar zijn zin hebben. Zij de mek alasma ekon in akondre. En de mek kon gudu. Desma aben boom, brashon karkon. Zij de mek unu etan in een achtergestelde positie. Ko u kenki u mentaliteit. Mijn nummer is 88540996. Mi ap mi saak. Alla saranamansa edu saak. Ko ondersteun, ko stimuleer ding. Dat de tanja. Look of we go om naar de verpleegkundige. Te no tu no teki, te siki no teki. Ino sabi. Te siki nak mina datra me longo tu. Ik ben natuurgenezer, maar me guad datra tu. Ja? En te guad datra. Te impai fu alasan impai. Dan pas je viering. Je suku dressi no de. Terwijl miljoenen elasi.
Fasanineng, verdoving no de jipchinengre. Maar operatie moest doen. Huh? Verdoving no de, dressie no de voor de operatie. Maar money e praat onderling en daarom met tegen dat. Walis bitaken tak afeti disi. Of het na log toe. Afeti no fet agro. Mek gado fet ji uno. En te gado e fet ji uno. Uno lassie. Never nooit. Gado ne lei en God laat ons nooit in de steek. Look op hem idee, Gado nooit. Soms wam chin problemen kon fuka e kon, soms na de beproevingen. Maar Gado ne libu in de steek. Ko u draag a probleem dis op na Gado. En dat kan de sansa opsa, want de sansa epsa no de eigenlijk. Na openbaringen. En de man sa eteka forto. Mek Gado vast de man, Gado vast de man, mek de openbaringen eko, mek de man bere ekadoro. Laten we bidden. En lakuno las hoop. Smasa ewa kanga zelf plannen. U denki tilesi. U takanga sma. U sukuf smaf taki. Mensen die ten einde raad zijn. Mensen die ontoelaatbare handelingen willen plegen. Maar zou go furu. Brokosma oso. Meneer, wees dit werk schuw, go roko. Mi heb genoeg roko ja bijvoorbeeld. Voor krinjari. Maar heb genoeg roko. Ala wiki. Ala zonde voor mij. Ik ook kring zonde jimija. Ala zonde maar 1000 golu. Mina Marlon Rozenblad. Maar ze willen niet werken. Ze zijn werkschuw. Ko udrai anu paraboto. Laten we niet non-stop met onze handjes omhoog lopen. Is sukusani. Maar laten we ook bij onszelf te raden gaan. Zeg, hey, wat kunnen we doen om het leed voor onszelf te verzachten? Laten we geen makers zijn van onze eigen leed. Toch? Ko udrai anu paraboto en meku lobus refi. Ko genus refi. Teesi wan blakama ap wan sani. Ba wan chila ula op chimse. Go suku wan chiwan vis ref tu. Go mek moeiti. Pus wan san pot agrong. Pus wan san pot agrong. Wis na iwan emmer. Pran wan tutaya wiri. Bij wan 20 plantjes. Pote iwan ouro emmer. Ja? Abong? Dus daarom me actie uno zeg. Afeti disi. Mek Gado fet juno. Dat was je zo op zag. Hoe kan rondaf toch? Hoe kan rondaf van we amen. Amen. Brada, ibegi boom. Givano. Mi vier. Utapu, ai focus me 10 minuten of zo ongeveer. Maar mi vier ligt die direct, mi vier ligt die. Ai, mi vier ligt die. Ai, mi vier ligt die. Utapu, ai. Ja man, ja, utapu, ai wang. Maar look, kon dat we kost juist non-stop. Maar broer, maar look, kijk waarmee we bezig zijn. En toch zoals man, is je dat na boensan we doen? Zoals man, is je dat na boensan we doen, no? Smano de, smano de na kon. Hey, oi! Japanese boy, lawija. Ja, ide, lawija, laat zo Bennie. Tabaka bini die zei de man sap miljoen, broer, jong. Ja, mensen. Ai. Abegi, nou, ubegi en mi vier sweetie, mi vier licht. Die mensen bedankt. Kosugo sribi ubegi. Oesrefe shidat. Ubegi. Oesrefe shidat Bennie Miranda, mino de bezig gaan verkeerd saneren, mensen. Zo lees je bepaalde, maar elegimi. Soms maar ik maak een legimi, maar na leren mensen. Maar we zijn niet volmaken, we kunnen ook fouten maken. Mi Bennie Miranda, we zie, luku. Maar meneer Furu staatsgelden. Ai, je ziet ook. Abarada disi amala gen net uit kabana tena foto se mi rego luka mana foto se amano de aman betapu urokok ba mi rei konte na leli dorop mi rei kom mitamang 25 kilometer kon 25 kilometer guebaka na bijna 50 kilometer 50 zoveel kilometer sami boronda teri om en benzine de dape naf jagwa sandere teri om en benzine de dape sami nga mi eigie money me do de sandati ja maar komt goed gado shito no maar me soor me probeer dus de look daarom me soor de mandat de sansa me do igrabu de sansa me do look bijvoorbeeld like no de bijvoorbeeld if me wani mi kan reigwa awek santi go takanga de ingi dape dat e5 go nga unuja fa situatie de. If mi wani mi karega kabenda dorp go takanga de ingi even dat fa go ja fa situatie de ja. Het is niet goed. Isabi, ala say mi kan na en mina ala de san dat me doe ala de san dat me doe uit mezelf me doe de san dat. En ala de san dat abita maken na a sociologie. Ano ala de masa ebo mu na politiek sani e doe de san dat. So mana te amango eva taki eva me kon video eva taki eva akaba. Isabo me moni me lasi na internet.
Isabo me money me Dat kost lasi. ook geld, toch? Isabo me Sowieso. money me lasi na internet sa me bay, wifi sa me bay, losse data Maar het sa me komt bay. goed. Isabo me money me lasi nga sandati. Maar ja, oké, lieve mensen, Dat bedankt. is die attitude. Bedankt dat u luku even. En u begi even. En de fouten zijn bij passa. Met je overgeven hoe ze voor de fouten zijn bij passa. Nieuwe start, nieuwe begin, nieuwe begin. Zo lees je me reageer. Zo lees je me reageer verkeerd. No, mino weer bril, mino maar lees je no weer. Mensen, ik heb geen bril op, dus mino maar lees je no. Mamantak ofarosim de boom, kom power me na kapsalon. Oh, zie. Ai, dus ja, lieve mensen, dus bedankt. Dit zijn sabi passa in het verleden. Bepaalde bepaalde foto's aan me Mama schreef jata gado. Is het me ai bunta man tak gado ogiyu amoni baga. Mi tegi to. Oké. Ja, nou bedankt. Ja, bedankt. Maar omdat des mas reflexies dat. We bedoelen boom. Me bedoelen boom. Nou zo mino bo. Hij komt te die even contact na ngayu. Tak politiek san na desma. Gitori na desma. Plus einde van het. Begip chin so wis mi ano pastor, wis mi ano kerki mama tok u begip chin mino sa begi na ana moiti me meki u begip chin so u takanga desma u communiceer na desma ano alas mij doe desan disi bro. Dus mi hoop dat desma kan waarderen desan disi en ook to desma voor beb bijvoorbeeld toe. Mek ding waardeer desan disi want de man taki if ons magi wan 5 kolua leisi im waarderen bijvoorbeeld. If ons magi wan kolua leisi im waardering. If je hebt een vrouw, if je gas maar 100 SCD, am waardering. Ano altijd als maar moet eisen, een voorbeeld met geren, mijn ego is maar privé. Ano alle lazy, once maar moet eisen dat na zo'n im ging of na zo'n im ging. Nee, de man taki im dit tevreden na apchi, zo zei je niet ook toe. En daarom van je simja, mi elibi vrij anga krachtig masra gado omdat minelom baka grondtapus animalo. Maar je libi tap maat mi volg. Ja minelom baka grondtapus ani. Minom kori ino shime longo bay mi ino shime longo bay crossi ala wiki of longo bay crossi ala mu of longo bay Gucci ala wiki of ala mu ino shimi malon. If mi abi me takenja life if mi abi 10 t-shirt of 15 t-shirt boy Marlon, me weer den te den broko ere. Me weer den te den broko. Dem si dak ai. Adisi broko. Da kan de me go suku kan de tu fubai poti erbij. Of kan de 3. Aso, mi gwenti na Nederland. Of kan de 3 fubai. Nederland crossi bunko of 3 fubai poti erbij. If me abi one slipper of two slipper. Me weer de slipper dat te den broko. Mi ne luku dat. O omdat mi gwa Holland mi kon fomun terug. En mi gwa Holland. Tot mi conform terug. En dan MP me bij. Een aantal, want dan hoef je niet meer te gaan kopen. Ja, toch? precies. Sami wan actie des man aan YouTube stemming via you live. Dat natuurlijk mi op een lijn voor producten. Mi abisma in Nederland. Mi abisma in België. Dat heeft des man bestelde producten. Want we doen sociaal-maatschappelijk werk. Ja. In het verleden. Mopot de foto bakat op mijn Facebook. Uji les in Santa Boma. Toch? Voor train den boy tak te de kadoro. Toch, met je les na sport en jeugdzaken, met stop verlopen. Maar ten wans ma kan een schimmel bijvoorbeeld, wans ma epai meneer Bennie. Maar kan de fifi no aba money. If ano papa zoek, na mama zoek. Of je wan oma e kan apching. Ino libapching na nga stappen ede. Dus voor mij meneer Bennie is het ook zwaar. Ja, ik weet het. Ja. Het is ook zwaar om bang de negatief sani. Ja. Om bang de negatief sani, want uno sap o hebi mi abeng. Ja, precies. Jullie weten niet hoe zwaar ik het heb. Ja, juist. Alla day mim si wan ching na nga stappen ede. Dat de mi kara prijs jav asma, dan mi si oma ay bigelo watra. Easy. Maar is dat zelfs animalon, luku daarom. En dat de Benjamin want